haar als een jonge hengst achterna gaat. Marilyn Monroe, dat is een gelegenheid die zich maar één keer in het leven voordoet. Dat is bijna nog stoerder dan Angelina Jolie. Het had voordelen om bijna dood te zijn en rijke vrienden te hebben. Versierd worden door Marilyn Monroe. Michael volgde haar met zijn blik, als terloops. Het leek deze vrouw in alle details op Marilyn Monroe. Dezelfde vrouwelijkheid, dezelfde uitstraling, hetzelfde mysterie. Het cliché was uiteraard waar, zoals alle clichés. Als het bloed van een man naar zijn liefsteek stroomt, dan kan hij het ondertussen niet gebruiken om na te denken. Wellicht dacht zij dat hij haar klant voor de avond kon worden. Die gedachte hield Michael nog enkele seconden op zijn stoel. Dacht hij, ze deed dus geen poging om hem te versieren. Ze viel dood eenvoudig als één blok voor zijn charisma, voor zijn dierlijke aantrekkingskracht. Nu speelde zij de prooi en verwachtte zij dat hij de achtervolging zou inzetten. Dit was een spelletje, een sensueel duel. Was het beter dat hij zijn bed niet kroop? Morgen hadden ze niks gepland, hij kon uitslapen. Michael dronk zijn glas meteen leeg en gaf een teken aan de baarman dat zijn volgende glas in de alkoof afgeleverd moest worden. De jongen knikte. Michael ging Marilyn achterna. Zijn schouder deed opnieuw pijn. Het viel hem op dat de zitbank niet te zien was voor mensen die vanuit de hotellobby in de bar keken. De dolfin was gebouwd door professionals. Gewillig liet Michael zijn verdediging zakken. Dit unieke moment van ontspanning had hij verdiend. Na de dagen van klimmen en haken en klimmen. Even keek hij naar de baarman. Diens professionele glimlach bleef intact. Achter de baarman hing de 10 meter brede spiegel. Tot zijn verbazing zag hij Marilyn niet in de spiegel. Ging die dan scheef? Ze liep toch vlak voor hem? Ze bereikte de zithoek, schoof haar benen onder de tafel en verdween uit het oog.